Er is in de wereld ontzettend veel veranderd de afgelopen week. Dit allemaal door het coronavirus. We spreken vandaag met de burgemeester van Wassenaar, burgemeester Lene Te Lange. We willen heel graag vragen hoe het er nu aan toe gaat en wat voor wijzigingen er zijn en hoe de bevolking, de ondernemers en de organisaties ermee omgaan. Burgemeester Lene Te Lange, roerige tijden, hoe gaat het met u? Ja, met mij gaat het op zichzelf goed, gelukkig fit, maar maak me natuurlijk wel zorgen over de gezondheid van iedereen in Wassenaar. Maar ja, het is natuurlijk wel bijzonder om in deze tijd ook juist iets verschil te kunnen maken om ervoor te zorgen dat we ook deze coronatijd met elkaar zo goed mogelijk door gaan komen. En dat is bijzonder. Wat zijn volgens u de belangrijkste regels waar we ons aan moeten houden? Nou, dat is afstand tot elkaar houden, die anderhalve meter. Zorgen ook voor echt dat je aan de regels houdt van dat je geen handen meer schudt. Dat je niest in je elleboog. Dat je veel je handen wast. En dus echt die anderhalve meter afstand houdt. En het sociaal contact toch gewoon terugbrengt. Zoek andere vormen. Via telefoon of via appjes of social media. Er is zoveel mogelijk. Ik zie gelukkig ook heel veel creativiteit ontstaan. Maar natuurlijk, je moet wel gewoon je boodschappen kunnen doen. Hou dus ook een beetje rekening met elkaar. Maar zorg ervoor dat die afstand er is. En let op jezelf, maar zeker ook op anderen. En dan zou ik ook echt willen pleiten, vooral de oudere inwoners van Wassenaar. Die op dit moment natuurlijk toch vaak wat alleen zitten. Zorg ervoor dat je ook contact met ze hebt en met ze maakt. En ik zie gelukkig ook heel veel initiatieven in Wassenaar. Bijvoorbeeld, en dat komt allemaal samen en dat brengen we ook via de gemeentelijke website van de gemeente Wassenaar. Naar de initiatieven van Wassenaar Doet. Waar je ook zelf kan aanbieden als je iemand wil helpen. Bijvoorbeeld je wil eens een paar boodschapjes gaan doen voor je oudere buren. Nou, dan kun je je aanmelden en mensen die ook zeggen van ik wil graag dat boodschappen voor mij wordt gedaan. Dan kun je je ook aanmelden, dus vraag en aanbod komt bij elkaar. Nou, en ik denk dat dat in deze tijd heel erg van belang is, want we zullen dit samen moeten doorstaan. Je had het net al over dat er heel veel mensen heel flexibel waren en mooie veranderingen. We staan hier voor een winkel. Je bent net even gaan peilen. Wat is het verhaal? Ja, dat klopt. Dit is een pop-up store hier op de Luifelbaan. En ik hoorde dat die vandaag open is gegaan, dus even ben gaan informeren. Het is toch eigenlijk best bijzonder dat je in deze tijd een winkel start. Maar dat is maar goed, hè, want we houden ervan dat winkels in Wassenaar gevuld zijn. En hier is een ondernemer toch gewoon doorgegaan, ondanks coronatijden waarin we leven. Dus dat is mooi. Wat is je indruk wat betreft de horeca in Wassenaar? Nou, die hebben het natuurlijk gewoon zwaar. De zaken gingen dicht. Dus wat er nodig is, is heel veel creativiteit. En afhalen is wel mogelijk. Dus je ziet een aantal ondernemers die nu de zaak tot afhalen maken. En dat is mooi, want we hopen natuurlijk ook dat horecaondernemers zo goed mogelijk toch deze moeilijke tijd door kunnen komen. Nou, sommigen sluiten, anderen zaten met voorraden. Die geven ook voorraden overigens ook weer naar allerlei goede doelen. Nou, ik denk dat dat heel goed is, hè, dat we ook geen eten gaan verspillen in deze tijd. En je ziet ook bijvoorbeeld hier bij Luciano's hierachter. Ja, dat mensen, het is echt een afhaalloket geworden. En gelukkig zie ik ook mensen weer die afstand van anderhalve meter nemen. Maar ja, het blijft in deze tijd natuurlijk ook wel heel prettig dat je eruit kan om even een ijsje te kopen. Wat vindt u van het hamsteren? Nou, dat is nergens voor nodig. Het is niet goed dat dat gebeurt. Want dat betekent namelijk ook dat anderen dan weer voor een leeg vak staan. En ik weet dat de winkels en de supermarkten volop bezig zijn om voorraden op orde te houden. En ik zou zeggen, doe het gewoon niet. Hebben jullie enig idee en hebben jullie het er ook over hoe lang dit nog gaat duren? Nee, helaas weten we dat niet. Natuurlijk vanuit de Rijksoverheid is die periode in ieder geval tot 6 april, hè, maandag 6 april, afgekondigd. Er wordt heel nadrukkelijk in de komende weken gekeken of de maatregelen die we met elkaar nemen, of dat werkt. Of we zien dat we minder besmettingen in Nederland krijgen, maar de verwachting is wel dat de komende weken... Ja, helaas toch mensen ziek worden. Wat weet jij over de zorg te melden hier in Wassenaar? Nou ja, wat natuurlijk de meest recente ontwikkeling is, is dat de verpleeghuizen, dat daar het bezoek niet meer toegestaan is. Dus dat is echt dicht gegaan en dat vind ik wel echt een hele zware maatregel. Maar het is helaas nodig, want daar in een verpleeghuis wonen onze meest kwetsbare inwoners van Wassenaar.
Ja, en die moeten echt niet geïnfecteerd raken. Maar we zullen wel moeten zorgen dat er contact is met deze mensen in de verpleeghuizen. En er zijn ook mensen die vroeger in het vak hebben gezeten die zich aanmelden. Dus dat is een positieve ontwikkeling. Zijn er nog meer positieve kanten aan deze crisis? Ja, zeker. Nou ja, in die zorg, dat klopt. Mensen waar ik dus zie dat die allemaal zich weer gaan inzetten om toch dat voor elkaar te krijgen. Maar ik zie bijvoorbeeld ook echt grote complimenten aan het onderwijs. Hoe deze week ze aan het omvormen zijn tot leren op afstand. Ja, dat blijkt toch eigenlijk best wel heel goed te gaan. En wat ik ook positief vind, is dat ik dus allerlei initiatieven weer zie waar mensen samenkomen, initiatieven nemen, creatief zijn met elkaar. Om uiteindelijk, ondanks de beperking die je hebt, omdat je elkaar niet direct kan ontmoeten, wel op afstand van alles en nog wat voor elkaar te gaan regelen. Nou. Hartelijk dank dat je de Wassenaarse bevolking op de hoogte hebt gehouden. Ja, graag. En dat blijf ik ook zeker graag doen. Laten we vooral op deze manier met elkaar in verbinding blijven.